nog maar pas op tv en nu al grondig herwerkt, de sollicitatie. Ja, meneer, vertel eens, waarom zoekt u een nieuwe job? Het is allemaal nogal moeilijk te combineren. Het wordt allemaal wat te veel. Ik heb functies bij Telenet, Premaman, Crocs, Haarwerken Smets. En ik zit in de raden van bestuur van KBC, Belfius, BNP, ING en Argenta. Ja, dan bent u ook nog eens parlementsvoorzitter. En dat is er nu net te veel aan. Ja, naam? Laura Bonen. Goed, mevrouw Bonen. Waarom bent u de ideale kleuterjuf? Oh, weet je, zo klein mannen eten geven, poep afvegen, in een hoek zitten. Ik kan dat allemaal. Ja, en hebt u dan al ooit eerder met kinderen gewerkt? Nee, maar ik zorg wel al jaren voor onze tam, hè. Ja, meneer Brakke, u wilt dus gaan werken in een zwembad als badmeester. Mag ik vragen waarom? Ja, dat is een droom van mij. Ik ben mij hier al heel mijn leven op aan het voorbereiden. Maar u bent parlementsvoorzitter. Dat is toch hetzelfde? Op een hoog stoeltje zitten, wat naar de mensen roepen en toekijken terwijl de Belgische politiek verdrinkt. Ja, en u kan zwemmen? Nee, maar ik zit vol gebakken lucht, dus ik blijf drijven. Mevrouw Bonen, wat verwacht u hier eigenlijk te verdienen? Geld is niet zo belangrijk voor mij. Maar laat ons zeggen, zo iets gelijk als een tam of zo. Ja, maar Tom verdiende 1 miljoen euro per jaar, dus... Beft niet, Boma. Als een tam verdienen wel veel minder dan dat de meeste mensen denken. Ze. Die moest in het weekend nog gaan bijklussen. Hè. Die ging elk weekend een shift doen in de La Rocca. En zijn er nog andere vacatures? Wat heb ik hier precies? Misschien stofzuigerverkoper? Ja, dat is ook een droom van mij. Daar heb ik mij al jaren op voorbereid. Stofzuigers? Ik zuig stof als geen ander. Hoezo? Ik gebruik ze om mijn vuiligheid op te ruimen, natuurlijk. De kunst is wel om op tijd te kunnen stoppen. Ja, hoezo? Ja, anders ontploft de zak in je gezicht. Ja, goed. Kassierster. Ja. Kapster. Ja. Apothekeres. Ja, dat. Ja, maar daar heb je wel een diploma voor nodig, dus... Dat zeg jij, maar dat is niet per se waar, hè. Zo weet ik bijvoorbeeld dat je perfect dexamethasone kunt combineren met clobetasole en triglyceride. Dan kun jij gewoon op IMP in Parijs-Roubaix winnen. En hoe weet u dat precies? Ik heb hem dat ergens gelezen. Is er nog iets in de aanbieding? Ja, misschien, dit is misschien wel iets voor u. De stad Gent zoekt nog een burgemeester. Ja, dat is ook een droom van mij. Daar bereid ik al mijn hele leven op voor. Ja, nee, dat gaat niet gaan. Waarom? Ja, er staat bij iedereen behalve Siegfried Brakke. Dus... Huh.